Bonjour, mademoiselle et monsieur. Mijn naam is Lodewijk XIV, koning van Frankrijk, maar men noemt mij ook wel de zonnekoning. En vandaag neem ik jullie mee naar mijn wereld, de periode van de hofcultuur. Deze speelt zich af in Frankrijk in de 16e en de 17e eeuw. Ik vertelde al eerder dat ik gek was op dans. Tijdens de banketten kon ik mijn geluk op, want dan waren er maskerades. Dit was een combinatie van zang, dans, spel en pantomime. De muziek uit Vlaanderen gaf in de 15e en 16e eeuw in heel Europa de toon aan. Ook werd er tussen de eetpartijen aan het hof gedanst. Deze dansen noemde men intermezzi. Deze dansen waren een toppunt van elegantie. Een van de bekendste dansen tijdens de hofdansen was de basdans. Dit was een dans met een zeer hoofs karakter. De danseressen moesten goed maat houden en ritmegevoel hebben. Daarnaast moesten zij de verschillende danspassen goed kunnen onthouden en ruimtelijk gevoel hebben om ze te kunnen dansen. De bewegingen hadden grote variaties. Buigingen en wendingen vormden de basis van deze dans. De deelnemers volgden dezelfde bewegingspatronen en de danspartners raakten elkaar hooguit even met de vingertoppen aan. De voorgeschreven mode was voor de dames lange slepen en voor de heren kousenbroeken en puntschoenen. Hierdoor was er beperkte bewegingsvrijheid. De bassedans was dan ook een deftige, zeer langzame dans. De voeten schuiven en komen nauwelijks van de grond. De dansers begonnen zich later ook toe te leggen op de figuurdansen. Hierdoor werd het voor de toeschouwers heel aantrekkelijk om naar deze dansen te kijken en te volgen. Componisten uit Vlaanderen waren specialisten op het gebied van de meerstemmige muziek. Deze meerstemmigheid was in de kloosters en hoven te horen. In het begin van de 16e eeuw lag de nadruk vooral op de muzikale vorm. Bestaande melodieën uit het Gregoriaans of uit de volksmuziek werden gebruikt als een basisbaslijn, waar complexe stemmen omheen werden gezongen. Ondertussen werd ook de kanon uitgevonden. Naar aanleiding van de kanon gingen de zangers ook imiteren. Dat wil zeggen dat de ene stem de andere nadoet. Dus niet exact hetzelfde zoals bij de kanon, maar zo ongeveer. Ze wilden op dat moment de muziek alleen nog maar a cappella zingen. De muziekinstrumenten mochten niet meer meedoen. In de loop van de 16e eeuw groeide de belangstelling voor een goede muzikale vertolking en interpretatie van de tekst. Om dit gevoel in de tekst goed over te laten komen, werd de complexiteit van de zang wel weer minder. Toen Catharina de Medici trouwde met de Franse edelman Hendrik II, nam ze heel haar hofhouding, muzici en dansmeesters uit Florence mee naar Frankrijk. Zij hield net als ik ook van kunsten, maar de danskunst stond bovenaan. Haar man werd later koning, waardoor zij veel invloed had om geld in de kunsten te kunnen steken. Toen haar zoon Hendrik III aan de macht was gekomen, hield ze haar invloed alleen nog op het artistieke vlak. Haar zoon Hendrik III was homoseksueel, wat toentertijd nog niet geaccepteerd was. Hij hield vaak grote feesten met zijn vrienden. Bij een van die feesten werd in opdracht van Catharina voor een verloving Le Ballet Comique de la Reine Louise opgevoerd. Dit werk was het eerste echte hofballet. Ik zei wel in dat eerste deel dat ik een ballet zou repeteren, maar ik ben helemaal geen danser. Ik ben echt een hele slechte danser. Daar heb ik echt geen fromage van gegeten. Geen camembert, geen port salut, geen brie. Selfie. Wat waren nu de kenmerken van het hofballet? Dit was een ballet waar muziek, zang, dans, voordracht en mime en niet te vergeten prachtige decors in voorkwamen. De hovelingen dansten mee. In deze balletten werden onderwerpen als politiek of moraal belicht. Of ze gingen over Griekse of Romeinse mythologie of middeleeuwse kruisridderverhalen. Het schouwspel was het belangrijkst. Muziek en dans waren dus ondergeschikt aan wat men wilde uitdrukken. De muziek en dans waren eerder bedoeld als decoratie. In het begin van de 17e eeuw kwam het recitatief ofwel het vertellen in het hofballet voor. De uitvoering hiervan was door op één toon een verhalende tekst te zingen. Hierdoor kwam de tekst duidelijk naar voren. Deze recitatief zal in de ontwikkeling van de opera een belangrijke rol spelen. Aan de danspassen was eigenlijk nog weinig veranderd. Dit kwam doordat de dansers kleding droegen die bij een rol hoorden, maar waarin het onmogelijk was om te bewegen, laat staan dansen. Er waren 3 vormen van hofballet. De eerste was het ballet comique, een doorlopend verhaal uitgebeeld in veel dans. De tweede was het mascaradeballet, dat meestal geen doorlopend verhaal had, wel zag het er prachtig uit. De derde was het melodramaballet.
Hier was vooral de zang erg belangrijk, terwijl het ballet een doorlopend verhaal uitbeeldde. Omstreeks 1590 werd Monteverdi aan het hof van hertog Vicento I in Italië aangesteld als zanger-violist. Hij nam graag muzici mee op reis en zo kwam Monteverdi ook in andere steden terecht. Hij was de grondlegger van de beginnende opera, waar duidelijke, rustige, melodische lijnen in de muziek te horen waren. Er kwam evenwicht tussen de tekst en de muziek. Ook hier was het gevoel in de zang belangrijk. Nu weer iets over mijzelf. Ik werd ook wel de zonnekoning genoemd, omdat men vond dat ik op de Griekse god Apollo leek. Ik was het absolute middelpunt en daarom verzamelde ik op allerlei vakgebieden de beste mensen om mij heen. Door al deze mensen word ik aanbeden. Ik werd vergeleken met God. Ik was het middelpunt van Frankrijk en van de wereld. Ook op het toneel, bij de dansvoorstellen waar ik graag in meedanste, is alles op mij gericht. Ik had gewoon een magische uitwerking op het publiek. De Italiaan Giovanni Battista Lully was net als ik een balletdanser, maar hij had nog meer talent. Hij componeerde de muziek bij pracht- en praalfeesten aan het hof. Bovendien bleek dat hij ook goede choreografieën kon schrijven, wat niet zo gek is als je de muziek gecomponeerd had. Hij kon het erg goed vinden met Molière, toneelspeler, schrijver en regisseur. Samen maakten zij comédie-ballet. Dit waren blijspelen en tussen de bedrijven door werden korte balletten uitgevoerd op muziek van Lully, die zijn naam inmiddels had veranderd in Jean-Baptiste Lully. In 1661 werd op mijn initiatief een Académie Royale de Danse opgericht, een dansacademie voor de beroepsdansers. Hier leerde je de didactiek van de dans en de choreografie. Pierre Beauchamp, een van mijn dansmeesters, werd de eerste directeur van de academie. Zijn leerling Fleury en hij zelf hadden moeite gedaan om de balletdans op papier te zetten. De klassieke posities werden door hen vastgelegd. Hier lag de basis van de uitdraaien in de dans van de voet, been en heup. Beauchamp legde dit alles vast in een boek dat rond 1700 uitkwam. Hierin werd bijzondere aandacht besteed aan de sprongen, de danse haute, ook wel elevatiedans genoemd. Van deze sprongen moet je je niet al te veel voorstellen, want door de kleding, hoofdtooien en schoenen waren ze niet in staat om al te hoog te springen. Ik hoop dat jullie nu een duidelijk beeld hebben gekregen van het theater in de 16e en 17e eeuw. Ik moet nu hoognodig nog 1 ballet repeteren. Er is mij nog te zeggen, carpe diem. Pluk de dag. Au revoir.